Waarom ik You Are The Reason een leuk nummer vind? Ja, ik vind het gewoon mooi nummer. Maar ja, ik vind omdat het een ballad is, denk ik. Ik hou van ballads. Lekker rustig nummertje. Ik zong het voor de eerste keer voor jou. Op Instagram. Maar dat is niet voor jou. In het echt, gewoon toen ik het ging oefenen, thuis. Ja. Hè? Wat een mooi nummer. Ja, zei dat? Ja, precies zo. Op die manier. Oh, leuk. Nee, ik weet het niet. Ik weet wel nog dat ik je appte van, oh, dat is wel een vet nummer. Dat zou kunnen. Niet zo droog doen. Ik zing niet elke keer dat ik wakker word voor Etoile. Nee, zeker niet. Nee, soms heeft het zijn momenten dat je zin hebt om te zingen. Ja. En dan ga je zingen en soms zing ik ook wel wat. Dan moet ik haar pushen om te zingen. En zingen jullie ook wel eens samen? Soms. Nou, nu alleen als ik erop aandring. Ja. Als ik erop aandring, dan doet ze het. Ik durf het niet zo snel samen. Hij durft het zo. En ik ben zo van... Maar ze doet het wel, nee. Ja, wat vind je van Etoile's zangkunsten? Beter dan dat ze zelf vindt. And swim every ocean. Do you still be with you? And fix what I've broken. Nou, ik weet niet. Soms heb ik jullie wel aangekeken tijdens de performance. Ja, dat is heel schattig. Ja. Nou, ik weet niet, ik vind het wel wat hebben. Maar ik ben wel nog steeds wel bezig met balk, zeg maar. Want om er niet af te vallen. Om er niet af te vallen. Maar ik vind het wel echt heel leuk. Het heeft echt wel wat, zeg maar. Oh, 'cause I need.